We hebben er weer een nieuw weerrecord bij. De aprilmaand is namelijk recordzonnig verlopen. De zon die scheen deze maand uitbundig en het was nog even spannend, maar uiteindelijk hebben we dus een nieuw record kunnen bijschrijven. Normaal schijnt de zon in deze aprilmaand zo'n 180 uur, maar dit jaar zaten we daar al ruim boven. Een lange tijd zaten we zelfs boven het recordjaar 2007, maar de laatste dagen werd het spannend, want toen raakte het bewolkt en wisselvallig. Maar uiteindelijk is het vandaag toch gelukt om boven de 280,3 uur uit te komen. Dat is een landelijk gemiddelde. Vanmiddag is er zelfs nog wat uren zonneschijn bijgekomen. Dus het aantal uur ligt zelfs nog iets hoger dan wat we hier in het grafiekje zien. De zon die schijnt in deze aprilmaand steeds vaker. Als we kijken naar een ruime eeuw terug, hadden we recht op zo'n 145 uur zonneschijn. Maar dat aantal is de afgelopen decennia's steeds verder opgelopen. En op dit moment staat het gemiddelde aantal zonuren dus op zo'n 180 uur. Maar als we nu kijken naar de afgelopen 30 jaar, dan is dat aantal nog verder opgelopen. We zitten nu, als we kijken naar de periode 1991 tot 2020, dus daar pakken we de huidige aprilmaand bij, dan zitten we op zo'n 195 uur zonneschijn. En dat was dus 100 jaar geleden zo'n 145 uur. Dus de aprilmaand wordt steeds zonniger en het is dan ook niet gek dat de meest zonnige aprilmaanden, de top 10 als het ware, zich vooral afspeelt in deze eeuw. Niet alleen dit jaar, maar ook vorig jaar was een bijzonder zonnige aprilmaand. In de jaren 90 komt er ook nog een jaar naar voren en eentje in de jaren 40, 1942 om precies te zijn, ook dat jaar staat nu nog in de top 10. Het zonnige weer kwam dit jaar deels doordat we met oostenwinden hele droge lucht aangevoerd kregen. Daarin kunnen heel weinig wolken ontstaan, maar we hadden natuurlijk ook de coronamaatregelen. Veel minder vliegverkeer en dat betekent dat we nauwelijks van die vliegtuigstrepen zagen, waardoor ook nauwelijks sluierwolken tot ontwikkeling kwamen. Dus ook dat heeft ervoor gezorgd dat we nog net even een paar extra uurtjes zonneschijn hebben gehad.